De 54e tentoonstelling van de Pluimvee- en Konijnenvereniging Frisia te Dokkum. Maar het is wel de laatste keer hier. We hebben hier een kleine 40 jaar hebben we hier tentoonstelling gehouden. Maar voor volgend jaar krijgen wij geen toestemming meer om die show hier te houden. We hebben gekeken in de omgeving en zijn in Holwe terechtgekomen. In een multifunctionele accommodatie daar. Waar een prachtige evenementenvloer ligt. Nou, er zijn hier ruim 650 dieren. Waarom ben je hier op deze show? Nou, we hebben een kippenhok en een konijnenhok. Alleen ze zijn leeg. Nou, ik vond hier, ik vind het mooi. Ja. Heb je zelf ook hen en knien? Ja, ik hou wat hen. En wat kanaries, maar op het net vallen meer, hè? Het leek erop dat wij een show kregen zonder Vlaamse reuzen. Maar gelukkig kwam er nog een liefhebber en die kwam met 3 Vlaamse reuzen. Vlaamse reuzen en nou, die hangen hier op zo, denk ik. Ja. Nou. En dan ga ik wat te doen. In een konijnenshow moet een Vlaamse reus zijn, want dat is de vertegenwoordiger van oudsher van de konijnenrassen. Ik ben Eastioerder. Ik ga zelf kringen. Dat ben deze zwart-wieten die hier zitten. En ik heb de meeste van het ras, van 28 dieren en een collectieprijs en die maar op. Een aantal liefhebbers die hebben hun bestand duidelijk verminderd. Omdat enting per dier heeft nogal wat financiële consequenties. En er zijn zelfs een aantal, en dat zijn vaak oudere mensen die jaren konijnen gehouden hebben, die zeggen: dit willen wij niet meer. We hebben wat kuifhoenders die we normaal eigenlijk hier niet hebben. Opmerkelijk is ook dat de grote hoenders in de laatste jaren hier op de show toenemen. Dit is een Zwitsers ras, witte van Hoto. Bijzonder door, hij moet compleet wit zijn. Hij mag alleen, of hij moet alleen, een zwarte aftekening rond het oog hebben. Er zijn een paar ervaren keurmeesters hier aanwezig. Die jonge aspirant-keurmeesters ervaring laten opdoen. Ja, ik ben gewoon een konijnenfokker. Vroeger was ik keurmeester en ik zat in de examencommissie. En deze jongens die willen allemaal konijnenkeurmeester worden. Dus ze hebben mij gevraagd of ik deze jongens in ieder geval nog op wil leiden tot dat we weer een paar knappe keurmeesters krijgen. En kan niet een beetje? Nou ja goed, hij is helemaal nieuw, dus hij moet er nog voor. Dus, maar het valt mij niet tegen. Ik heb inmiddels 10 jaar konijnen en een pracht van een hobby. Elke dag met je dieren bezig zijn, het fokken. En het lijkt mij een mooie toevoeging om nu ook de dieren te keuren. Op een dag mogen wij maximaal 90 dieren keuren. Alleen dat is te veel, vooral deze tekeningdieren. Als je een eenkleurig dier hebt, dan lukt dat wel. Maar normaal gesproken keur je ongeveer tussen de 70 en de 80 dieren.